Goedemorgen, we beginnen vandaag met de IBOP en met nummer 1, Freya van der Klei met Ingeborg Klooster. Ingeborg, als je zover bent mag je beginnen. Succes.
hebben even gekeken naar nummer 1. Doet toch nog de groen aan en verstandig dat ze heeft besloten om dan toch een volgende keer weer te komen. We gaan door met nummer 2, Xandra van Markzaten, met Lisa Bergsma. Als Lisa zover is, mag ze erin en mag ze beginnen. Linkerhand. Eén grote volte. Eén grote volte. Snelle volte met 3 bogen. C, snelle volte met 3 bogen. Tussen C en M stap. Tussen C en M stap. B afwenden. Bij B afwenden. Linker.
tussen K en A draf. Tussen M en C galop. Tussen M en C galop. Eén volte. Eén grote volte. Enkele sprongen middengalop. K-A overgaat draf. Tussen K en A overgaat draf. F1 hand veranderen. F1 hand veranderen. Eén grote volte hals trekken. Eén grote volte hals trekken. EH teugels op maat. Tussen E en H teugels op maat. CM galop. Tussen C en M galop. B grote volte. B grote volte. Enkele sprongen middengalop. Tussen F en A draf. Tussen F en A draf. K hand veranderen middendraf. K hand veranderen middendraf. Tussen E en K arbeidsstap. Tussen E en K arbeidsstap. KAF halstrekken. KAF halstrekken. F teugels op maat. FX steek wenden. Tussen X en G halthouden en voeten. F teugels op maat. FX steek wenden. Tussen X en G halthouden en voeten. We hebben gekeken naar nummer 2, Xandra van Markzaten. Net de proef gesteld, een mooi beeld. Stap is correct, zal wel iets meer bodem kunnen pakken en iets meer kracht tonen. De draf is fijn draven, mooie houding, toont ook lossigheid, maar ook hierin zou hij iets meer kunnen doortreden. Galop fijn bergop en al veel balans. Schakelt wel goed, een impuls kan af en toe wel wat meer. We hebben de volgende cijfers, de stap een 7, draf 7,5, galop 7,5, houding en balans 7,5. Souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls 7 maakt een totaalscore van 81 punten. We gaan door met nummer 3, Elena van Af-Bielgaard met Lisette Westerbeek. Als je zover bent, Lisette, mag je beginnen. Succes.
We hebben gekeken naar nummer 3, Elena van Afbilgaard, met Lisette. Netjes voorgesteld, Lisette, een paard wat goed actief beweegt. Stap is voldoende en heeft voldoende tact en regelmaat, maar zou hierin meer ruimte mogen tonen. De draf is wel actief, maar is toch wel vaak iets gehaast. En de galop is toch wel het moeilijkste van haar. Ze toont daar weinig lichaamsgebruik, blijft dan toch wel erg strak in haar bovenlijn. We hebben de volgende cijfers: stap 6,5, draf 7, galop 6, houding in balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, totaalscore van 73 punten. We gaan door met nummer 4, Vira Fancinada, met Ludo van der Weijden. Ludo, als je zover bent, mag je beginnen. Succes.
Udo van der Weijden met Vira van Senada. Een goede stap, maar het eerste gedeelte van de proef in de stap zou ze wat meer lossigheid mogen tonen. En het tweede gedeelte aan het eind zag je wel dat ze de ruimte mooi pakte. In het draf mooi en snel achterbeengebruik, misschien nog iets meer doortreden. Goede regelmaat, goede houding. Galop, voldoende sprong en bergop. Maar zou nog wel meer lossigheid mogen, ook daarin dat meer los mogen laten. En dan komt ze wat een beetje terug, wordt ze net iets te strak. De buiging naar rechts, die zou nog wel wat beter mogen. We komen tot de volgende punten. In de stappen 7, draf 7,5, galop 6,5, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7, totaalscore van 77 punten. Dan gaan we nu kijken naar nummer 5, Whisky van Visser met Sabine van der Loenhorst. Als je zover bent, dan mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 5, Whisky van Vissen. Paard wat wel heel erg actief is, maar toch in eigenlijk al zijn 3 gangen te weinig lichaams. De stap is vaak gehaast. Aan het eind werd hij daarin wel beter, maar trijdt ook vaak dan te weinig door en mist losgelatenheid, wat we ook weer terugzien in de draf. Hij heeft wat moeite met de verruimingen, blijft hierin dan wat kort in de hals en wordt dan gehaast. En de galop blijft hij gewoon echt te strak en wordt hij te stuiterig en toont daarin ook te weinig ruggebruik en losgelatenheid. We hebben de volgende cijfers: stap 6,5, draf 6,5, galop 5,5. Houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5. Maakt de totaalscore van 68,5. We gaan door met nummer 6, Dukke van Panhuis met Sandra de Groot. Als je zover bent mag je beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar Sandra de Groot met de Duco van Pannenhuis. Over het algemeen heel netjes en keurig voorgesteld. Heel sympathiek gereden ook. In de stap wel een goede tact, maar zou in het geheel daarin wat actiever mogen. Wat meer losgelatenheid. Hij blijft af en toe nog een klein beetje wat storend in de aanleiding. In de draf veel veer, maar zou ook daaruit van achteruit wat actiever en wat krachtiger mogen ondertreden. En in de verruimingen dan zie je dat ze nog een beetje van het achterbeen afloopt. De galop heel correct, maar ook hier meer ruggebruik, wat meer losgelatenheid. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 6,5, de draf een 7, galop 6,5, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen 7, impuls een 7, met een totaalscore van 75 punten. We gaan nu kijken naar nummer 7, Nienke van der Marne, met Jelmer Ketelaar. Als je zover bent, dan mag je starten. Binnenkomen, arbeidsdraf. Zee op de linkerhand. Bij zee op de linkerhand. Zee links, EBA, grote volte. FXA, hand veranderen, enkele passen, middendraaf. FXA, hand veranderen, middendraaf. Zee, slange volte, 3 boven.
FC, hallo. EBE, grote volte, linkersprongen, midden, hallo. Tussen K en A draf. F1 van hand veranderen. EB, grote volte, hand trekken. EBE, grote volte, hand trekken. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen C en M, galop. E en H, teugels op maat. C en M, galop. Tussen C en M in galop. Goed zo. Tussen F en A, draf. Tussen F en A, draf. KXM, KXM, van hand veranderen en middendraf. Tussen E en K in stap. Tussen E en K in stap. KAF paard half laten strekken. KAF paard half laten strekken. Bij F de teugels op maat maken. F, X, G wenden. Tussen X en G halt houden, groeten. Naar nummer 7, Nienke van der Marne. Netjes voorgesteld. Paard krijgt, lijkt wel wat moeite te krijgen met zijn dracht. Stapt wel voldoende over en actief. Over de benen ook in de draf is hij wel correct en ook wel actief. De galop is echt wel te veel nog op de voorhand. Heeft wel voldoende sprong. En de rechter galop heeft hij echt wel weer meer moeite met de balans en de buiging. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 7, galop 6, houding en balans 6,5. Souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, maakt een totaalscore van 72,5. We gaan door met nummer 8, Ikje Y, met Wendy Tromp. Wendy, als je zover bent, mag je beginnen. Succes.
gaan door met nummer 9, Anna van de Heijkant met Fleur Roest. Als je straks zover bent, Fleur, mag je binnenkomen en mag je beginnen.
We hebben gekeken naar nummer 9, Anna van de Heijkant met Fleur Roest. Nou, super netjes voorgesteld. Je moest er af en toe nog een beetje aan werken. Hè, maar de stap, een goede takst en ruimte. De draf, wel correct draven, maar zou wat meer ruimte mogen tonen. In de verruimingen wordt ze eigenlijk nog een beetje te gehaast. En soms wat de neus, maar zou er echt wat meer uit mogen, want ze blijft dan wat te kort in de hals. In de galop blijft ze nog wat te strak. Dan zou ze meer lossigheid mogen tonen, meer naar voren door mogen springen, wat meer sprong mogen hebben. Ja, zo heeft ze ook wat in de galop nog wat moeite met de buiging. Dus nou, al met al hebben we de volgende cijfers gegeven. In de stap een 7, de draf een 6,5, galop een 6, houding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5 en de impuls een 7 met een totaalscore van 72 punten. Dan gaan we nu kijken naar nummer 10, Renske Zet van het Streefwoord met Femke Hoekstra. Femke, als je zover bent, mag je starten. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. C op de linkerhand.
We hebben gekeken naar nummer 10, Renske Z van het Streevoort. Paard wat wel veel activiteit toont, maar is toch vaak loperig en heeft toch vaak te weinig nog losgelatenheid door zijn lijf. Stapt zo ruim omhoog en is daarin soms ook wat kort lang. Draf is wel actief en ook wel bergop, maar wordt hier ook inderdaad vaak wat loperig. En de galop heeft hij te weinig sprong nog en mist ook daarin nog te veel lichaamsgebruik. We hebben de volgende cijfers. Stap 6, draf 6,5, galop 5,5, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6,5, impuls 7, maakt de totaalscore van 68,5. We gaan door met nummer 11, Amke van Panhuis, het Ingeborg Klooster. Ingeborg, als je zover bent, mag je beginnen. Succes.
Verder gekeken naar nummer 11, Anke van Panhuis, met Ingeborg Klooster. Nou, echt heel correct voorgesteld, heel sympathiek. De hals zou ietsje meer op lengte mogen in de draf, maar ze heeft heel veel zelfhouding, veel souplesse en een hele mooie balans, eigenlijk in alle 3 de gangen. De stap, een goede takt met ruimte, maar ook in de stap zou ze net die hals wat mooier op lengte mogen brengen. In de galop heel veel balans linksom, ook weer mooi bergop. Rechts zagen we dat ze er ietsje meer moeite mee had dan linksom. Maar verder ook een hele goede en correcte overgangen gereden. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7,5, draf 7,5, galop een 7, houding en balans een 8, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls 7,5, een totaalscore van 82 punten. We gaan nu kijken naar nummer 12, Julia Van met Mirte Pijper. Mirte, als je zover bent, dan mag je van ons starten.
hebben gekeken naar nummer 12, Juraven. Een paard met een correcte houding, laat zich ook goed bewerken. Maar mist wel in alle 3 gangen nog te veel lichaamsgebruik en ook vaak kracht. De stap zou meer ruimte mogen tonen. De draf is wel correct, maar zou meer kracht en actiever mogen. En de galop mist nog wat lossigheid en heeft nog te weinig ruggebruik. En vooral op de rechterhand nog te weinig lengtebuiging. We hebben de volgende cijfers. Stap 6, draf 6,5, galop 6,5. Houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5. Maakt een totaalscore van 70,5. We gaan door met nummer 13, Wietske, met Jelmer Ketelaar. Jelmer, als je zover bent, mag je beginnen. Succes. A is binnenkomen in arbeidsdraad. C links. C linkerhand. C linkerhand. Eén beet, één grote volte. Tussen K en A arbeidskracht. Tussen K en A arbeidskracht. Tussen M en C arbeidsklop leeg. Eén, twee.
We hebben gekeken naar nummer 13, Wietske. Wat echt wel heel fijn voorgesteld werd. Soms mag je nog wel een beetje meer denken aan het neusje wat voor, dan blijf je ietsje te strak zelf nog. Voor de stap hebben we goede tact en ruimte. Zou nog meer lossigheid mogen. Aan het tweede deel vonden we een beter stappen dan het eerste en dan hield ze zich nog een beetje vast. De draf mooi bergop, actief van achteruit. Ook hier het neusje toch weer ietsje meer eruit rijden. Galop mooi opwaarts gesprongen, balans. Achter zou hij nog wat actiever door kunnen springen. Linksom vonden we hem ietsje beter dan rechtsom. De verruiming zouden nog wat meer ruimte mogen pakken. We zijn wel tot de volgende punten gekomen. De stap een 7, de draf een 8, galop een 7, houding en balans een 8, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls een 7,5, totaalscore van 82,5. We gaan nu kijken naar nummer 14, Jente van Veldzicht met Irma Bouwman. Irma, als je zover bent dadelijk, dan mag je van ons starten. Succes!
hebben gekeken naar nummer 14, Jente van Veldzicht. Een sympathiek beeld zo, maar een paard wat nog wel moeite heeft met de verruimingen en mist hierin toch wel heel veel kracht. En mist ook daarin nog de souplesse. De stap is wel voldoende en heeft ook voldoende tact en regelmaat. De draf is af en toe wat te neerwaarts en dat kun je ook terugzien in de verruimingen. Nog wat moeite met die balans en het ritme houden. Galop een beetje hetzelfde, mist dan de sprong en ook kracht. En wordt dan inderdaad in plaats in de verruiming meer bergop, wordt hij juist langer en meer neerwaarts. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 6,5, galop 6, houding en balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5, maakt de totaalscore van 69,5. We gaan door met de menproeven. Oh, we hebben eerst pauze. En na de pauze dan hebben we nummer 15, Duke van het Oost. Dat was het.
We hebben gekeken naar het Dukeje van het Oost met Age Okkema. Nou, praten we zeker wel kwaliteit. In de stap was het eerste gedeelte een beetje gehaast, wel voldoende tact. Nog wat moeite met de ruimte. In de draf mooi actief, goed achterbeengebruik, treedt goed achterdoor. Maar de gehele proef eigenlijk kruipt er eigenlijk net een beetje te veel achter. Dus hij komt steeds een beetje achter de loodlijn. En de galop ook, een goede galop met sprong. Zou nog ietsje meer opwaarts mogen blijven. Rechtsom nog wel beter dan linksom. En het enige is, hij moet zich nog ietsje meer openstellen aan de voorkant. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 6,5 voor de stap, een 7 voor de draf, 7 voor de galop, 6,5 voor de houding en de balans. Daar hebben we dat stukje meegenomen. Een 7 voor de souplesse, 7 voor het schakelen, 7 voor de impuls. Totaalscore van 75 punten. We gaan nu kijken naar nummer 16, ook van de Grijtplaats, met Udo de Haan. Udo, als je er klaar voor bent, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 16, ook van de Grijtpleerts met Udo. Fijn paard, met veel lossigheid, ondanks dat hij af en toe wat spanning toont. De stap heeft echt heel veel ruimte, blijft heel fijn taktmatig en mooi zo op lengte. Af is correct, fijn in het ritme, heeft veel souplesse en een goed achterbeen. Galop is mooi bergop, hij zou daarin misschien iets meer balans kunnen tonen en dat met name op de rechterhand. We hebben de volgende cijfers, stap 8,5, draf 8. Galop 7, houding in balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls 7,5, maakt een totaalscore van 84 punten. We gaan door met nummer 17, Ilke van Starking, met Age. Age Okkema, als je zover bent, mag je beginnen. Succes.
We hebben gekeken naar nummer 17, Ilke van Starking, met Age Okkema. Eén woord, we hebben best genoten eigenlijk, moet ik eerlijk zeggen. Een heel mooi, fijn, correct paard. Goed schakelen, fijne overgangen. In de stap, hij heeft een goede tact, maar in de stap hield hij zich nog net een beetje iets te vast. En je ziet als hij zich meer gaat ontspannen, dan zou hij meer ruimte mogen pakken. De draf, ja, zo mooi. De opwaarts draven, goed achterbeen, veel lossigheid. Hij komt uit de galop, hij draaft, pop, en hij is er meteen weer aan. In de galop ook mooi opwaarts gesprongen, veel sprong, veel de berg op. Rechtsom had hij ietsje meer moeite met balans dan linksom. Maar overal zijn wij tevreden. De stap een 7, de draf een 9, galop een 8, houding en balans een 8, souplesse een 8, schakelen een 8,5, impuls een 8, totaalscore van 88,5. Dan verwachten wij nu in de ring nummer 18 Priscilla Afsorten-Mosgaard met Marijn Zwart.
We hebben gekeken naar nummer 18, Preskilla van, nou de rest, Sorte Mozegaard. Fijn paard, met een echt heel fijn voorbeen erin. Blijft achter ook steeds mooi doortreden. Stap, heel veel ruimte. Blijft heel mooi op lengte. Ja, die draf is inderdaad gewoon steeds heel fijn in het ritme. Mooi bergop. Veel zweefmoment. Galop ook goed genoeg, blijft mooi bergop. Heeft daar iets meer moeite met de balans en zou iets meer ruggebruik mogen tonen. We hebben de volgende cijfers. Stap 8, draf 8, galop 7, houding in balans 8, souplesse 8, schakelen 7,5, impuls 8, maakt de totaalscore van 85,5. Het is bijna kerst. We gaan door met nummer 19, Verele SR met Udo de Haan. Als je zover bent, straks Udo, mag je beginnen. Succes.
Veerle SR met Udo de Haan. Nou, heel fijn en super correct voorgesteld. Mooie buigingen bijvoorbeeld in de voltes, fijne overgangen. In alle 3 de gangen zouden die net wat krachtiger mogen zijn van achteruit. De stap is zeer voldoende, maar met meer ontspanning mag ze nog iets meer over de rug stappen. Dan zou ze meer ruimte mogen. In de draf heel correct. Zou nog wat meer afdruk van achteruit. Net dat stukje kracht zouden we nog iets meer willen zien. Maar wel fijn, heel mooi ritmisch. In de galop heel mooi, veel balans, mooi opwaarts gesprongen. En sprong, nou zien we ook in die voltes terug hoeveel balans dat hij daarin heeft. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 7,5, galop een 8, houding en balans een 8, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls 7,5, totaalscore van 83,5. Dan hebben we uitvallers, nummer 20 en nummer 21, die komen niet. Dus we wachten even op nummer 22 en dat is Jerzy C. met Udo de Haan. Ik denk ook met 23. Misschien komt Age Okkema. We wachten het heel even af en we komen zo bij u terug.
Ja, en de volgende combinatie is in de ring geschenen. Het is nummer 23, Antje Femke met Age Okkema. Age, als je zover bent, dan mag je van ons beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 23, Antje Femke. Fijn voorgesteld. Goede overgangen van stap, draf, van draf, galop. Heel makkelijk ook weer in het ritme terugkomen. De takt in de stap voldoende, maar ze houdt zich daarin nog een beetje te vast. Dan zou ze nog wat mooier, als ze zich loslaat, zou ze misschien die ruimte van achteruit meer mogen maken. De draf, zeer krachtig, actieve draf, goed van achteruit, galop, heel mooi, echt. Ze pakt de bodem, springt opwaarts en veel balans ook in de galop. Ze heeft nog iets moeite met de verruiming in draf, vonden wij. Zo, daar kon net niet helemaal mooi wegkomen. Maar goed, we zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 6,5 voor de stap, 8 voor de draf, 8 voor de galop, 8 voor de houding en balans, een 7 voor de souplesse, een 7,5 voor het schakelen en een 7,5 voor de impuls. Totaal scoren van 83 punten. Aag is in ieder geval heel blij. Dan, even kijken, dan wachten we nu op nummer 22, Jersey C met Udo de Haan.
We hebben gekeken naar 22, last but not least. Ook weer een heel fijn paard, heel fijn draven van de grond met veel veer, hele goede beentechniek, veel houding. Stap is correct en regelmatig, zou af en toe wel wat meer ruimte mogen hebben. De galop is de ene kant iets meer spanning, linksom, en de andere kant was inderdaad duidelijk meer ruimte en bleef hij ook gewoon losser door zijn lijf galopperen. Maar al met al gewoon echt een heel fijn bewerkbaar paard. We hebben de volgende cijfers. Stap 7,5, draf 9, galop 7,5, houding in balans 8,5, souplesse 8, schakelen 8, impuls 8, maakt een totaalscore van 89 punten. Iedereen weer bedankt voor de aanwezigheid en dit was weer de laatste IBOP voor dit jaar.